afgelopen weekend. Er is een rondje gemaakt met heel veel auto-incidenten dit weekend. Zo was er onder meer een auto die in de brand vloog in de Watervoortstraat. De auto is helemaal uitgebrand. De brandweer kon niet meer doen dan zorgen dat het vuur niet over zou slaan op andere auto's. Op de Winston Churchillweg zijn 2 auto's keihard tegen elkaar geknald. Dus een inzittende ernstig gewond geraakt en die van een privéauto naar het ziekenhuis gebracht. Bij de Kaya Nathan is een man de macht over het stuur verloren, reed erop tegen een muur. Er waren ook 2 andere auto's bij het ongeluk betrokken, maar de chauffeur is weggerend. Bij Bokkasami is er een auto plaatsgevonden tussen een auto en een motor. De motorrijder heeft veel pijn aan borst en hoofd en is naar het CMC gebracht. Naar alle waarschijnlijkheid is er geen voorrang verleend aan de motorrijder. Bij de Kaya Dominico was er een ongeluk tussen een truck en een auto. Allebei zijn uiteindelijk tegen de lantaarnpaal opgereden, veel schade en 1 persoon naar het ziekenhuis. En dan nog een treurig bericht over een Kia Picanto. Die was gestolen en is teruggevonden bij Playa Canoa, maar er is eigenlijk niks meer van de auto over. Bijna alle losse onderdelen zijn weggehaald. Binnen stonden nog enkele stoelen en een stuurwiel, maar voor de rest, zoals u op de beelden ziet, was er nog maar erg